Ik lees het boek. Ik luister naar mijn muziek. Ik schrijf. Hallo, met wie spreek ik? Hallo allemaal, Dutchies to be. Welkom bij video nummer 2 in mijn kleine miniserie over frequente Nederlandse werkwoorden. En in dit deel kijken we naar een paar werkwoorden die te maken hebben met communicatie en met taal. Ja, dus deze werkwoorden die komen ook van de lijst die bij de Dutch for Beginners course hoort. Dus als je nog meer Nederlands met mij wilt leren, dan kun je je ook aanmelden voor die cursus. En bij veel van de werkwoorden van vandaag horen voorzetsels, preposities. Dus daar gaan we vandaag ook naar kijken. Laten we direct beginnen met groep 1. Dat zijn de werkwoorden lezen, schrijven, spreken en luisteren. Ja, lezen. Oké, ik pak een boek. Ja, dit is een boek. En ik lees het boek. Je moet dit niet verwarren met leren. Leren is meer studeren. Maar lezen is ik lees een boek. Wat lees jij? Wat lezen jullie? Kun jij al goed Nederlands lezen? En je ziet ook als ik zeg ik lees een boek, dan hebben wij dus lees met 2 e's en 1 s. Als je weet waarom dat is, kijk dan deel 1 van de Nederlandse frequente werkwoorden serie. Werkwoord 2 is schrijven. Ja, ik schrijf. Ja. Oh. Oeh. Oh, dat gaat goed zeg. Oké, dus. Ja, ik schrijf. Met een F. Ja, dus schrijven met een V. Ik schrijf met een F. Waarom dat is? Kijk dan dus deze video. En schrijven kan met voorzetsels, met preposities. Bijvoorbeeld, ik schrijf in mijn schrift. Of ik schrijf een brief aan mijn oma. Schrijven aan. Ik schrijf een brief aan mijn oma. En jij? Kun jij al goed Nederlands schrijven? Nummer 3 is spreken. Ik word gebeld. En ik zeg: hallo, met wie spreek ik? Dus spreken. Met wie spreek ik? En ik spreek tegen jullie. Ik spreek tegen jullie. Maar als jullie hier zijn, samen met mij, en jullie spreken ook tegen mij, dan is het ik spreek met jullie. Dus spreken tegen of spreken met iemand anders. Kun jij al goed Nederlands spreken? Een ander werkwoord is praten. En daar gaan we zo naar kijken. En dan luisteren. Ik luister naar mijn muziek. Ja, dus luisteren naar. Ik luister naar mijn muziek. Luisteren jullie wel eens naar Nederlandse liedjes? Zo niet, maar heb je wel Spotify? Zoek dan de Learn Dutch with Kim playlist en luister naar alle mooie Nederlandse liedjes. Oké, groep 2. Een paar andere werkwoorden voor spreken in de breedste zin. De werkwoorden in deze categorie kun je verdelen in 2 andere soort categorieën. Namelijk werkwoorden
die gaan over de boodschap. En werkwoorden die gaan over een gesprek, een conversatie. Nou, werkwoord nummer 1 is zeggen. En die gaat over de boodschap. Wat zeg je? Of wat zeg je tegen haar? Zeggen tegen. Wat zeg je tegen haar? Ik zeg altijd tegen mijn katten dat ze heel lief zijn. Ja, dus wat zeg je? Wat is de boodschap? Wat zeg je tegen haar? En ik zeg tegen mijn katten dat ze heel lief zijn. Dus dat ze heel lief zijn is de boodschap. Het andere werkwoord dat gaat over de boodschap is vertellen. En dan gaat het nog meer over een verhaal. Dus je kan zeggen, wat zeg je? Of wat vertel je? Dat is bijna hetzelfde. Maar vertellen impliceert nog meer een soort van iets langer verhaal. Ik vertel net dat ik op vakantie ben geweest. Dus een verhaal over mijn vakantie. En ik vertel dat aan jullie, bijvoorbeeld. Dus vertellen aan. Zeggen tegen, vertellen aan. Ik vertel mijn verhaal aan jullie. Dan de andere 2 werkwoorden. Spreken met of spreken tegen. Die hebben we net gezien. En een soort van synoniem is praten. Praten met, praten tegen. Praat Nederlands met me. Dat is wat jij kan zeggen tegen al die vervelende Nederlanders die altijd Engels met je spreken. En je kan ook zeggen, ik praat over iets. Ik praat over mijn vakantie. Dan gaat het wel weer meer over de boodschap. En een ander soort combinatie is het over iets hebben. Dus ik heb het over mijn vakantie. Dus je kan zeggen, ik vertel over mijn vakantie. Ik praat over mijn vakantie. En ik heb het over mijn vakantie. Waar hebben jullie het over? Nou, we hadden het over jou eigenlijk. We waren over je aan het roddelen. Roddelen, ook een mooi werkwoord. Roddelen, to gossip. En de laatste categorie is luisteren versus horen. En ook kijken versus zien. Nou, we zagen net al luisteren naar, bijvoorbeeld luisteren naar muziek. En wat is het verschil met horen? Nou, horen is iets wat je passief de hele dag doet als jouw oren het doen. Sommige mensen zijn doof, die kunnen niet horen. De meeste mensen kunnen wel horen. Dus als er geluid is, dan hoor je dat geluid. En vaak passief. Maar als je actief gaat luisteren, dan luister je naar het geluid. Naar de muziek of naar iemand die praat. Hoor je me? Ja, ik hoor je. Luister je ook naar me? Nee, ik luister niet naar je. En bijvoorbeeld kijken en zien, dat is hetzelfde soort verschil. Als je niet blind bent, dan kun je zien. Dus ook weer passief, alles om je heen komt jouw ogen binnen. Dus je ziet alles. Maar kijk je ook actief naar dingen? Ik zie heel veel om mij heen. Maar ik kijk actief naar de camera. Ja, en op dit moment kijk ik een leuke serie. Kijken kan soms ook zonder naar. Als je zegt dat je iets in het algemeen doet. Bijvoorbeeld, ik kijk een leuke serie al een paar dagen. Je kan niet zeggen, ik zie een mooie serie. Nee. Of zonder naar is zo, kijk eens daar. Zie je dat? Kijk eens, actief, kijk eens daar. Zie je dat?
is het, komt het binnen? Kijk je naar het juiste en zie je het dan? Ja? Oké, en zien jullie het verschil tussen luisteren en horen en kijken en zien? Oké, ik hoop van wel. Nou, dit waren niet veel voorbeelden per werkwoord. Dus ik zal meer voorbeelden op mijn Patreon pagina zetten en ook in de beginnerscursus zetten, zodat je nog meer kunt oefenen. Dus voor patrons en voor studenten die zich hebben aangemeld voor de cursus, jullie kunnen nog meer oefenen. Maar iedereen kan nu ook meer oefenen, want ik heb een klein beetje huiswerk voor hier. Oh, wacht. Trouwens, er zijn nog werkwoorden die ook op de lijst staan van Frequent Dutch Verbs, die ook belangrijk zijn voor communicatie, namelijk verstaan, begrijpen, snappen en bedoelen en betekenen. Maar daar heb ik al een keer een video over gemaakt, namelijk deze. Dus als je wilt, kun je die ook kijken. Maar voor nu als laatste het huiswerk voor hier. Ik heb 4 zinnen voor jullie. Kies het juiste werkwoord dat straks hier in beeld komt. Kun je wat luider, streepje, ik, streepje, je niet. Dus de werkwoorden staan hier. Welke is juist? Zin 2. Wat, streepje, je. Zin 3. Je, ook nooit naar me. Welke hoort daar? Je, streepje, ook nooit naar me. En zin 4 is een open vraag voor jullie. Wat vind je het moeilijkst in het Nederlands? Spreken, lezen, luisteren of schrijven? Dus ja, zet jouw antwoorden in de reacties. En als je nog meer Nederlands met mij wilt leren, maar je was nog niet geabonneerd op mijn kanaal, doe dat dan nu. Als je mij wilt helpen te groeien hier op YouTube, reageer dan. Geef mijn video een like. Deel het met je vrienden. En verder wens ik jullie allemaal nog een heel mooie dag. Tot heel snel in de volgende video. Doei!